Mag een fotootje maken? Ja, echt? Net helemaal opgeknapt, dus hij is eigenlijk weer opnieuw hè. 10 jaar werk en sinds december vorig jaar is eigenlijk ja, 29 is het weer Dan mag geen vuur aan boord. 13,5? Ja, 13,5. Ja, dat hoorde ik wel. De apparatuur echt van de machine. Ja. Vooruit, achteruit, remmen, gas geven, dit. Ja. En de kant van de stoker, dat is mijn kant. Ja. En dit is de apparatuur voor het behoud van het water in de ketel. Dan weet ik hoe op voorhand even het vuur erin leggen, aanpoten en dat alles in orde komt. Ja, leuk hè? Hoe is het met de Nederlandse uitzending? Ja, die van ja. Dat is ook leuk. Ideaal. Eigenlijk de enige foto die ik gemaakt heb, dus dat moet Ja. Jongen, dat is trouwens in het ding hè? Ja. Dat is goed, de 70 kaartjes. Kijk eraan. Klopt helemaal, 4-6. Shit, dan ga ik rennen op. Ik niet. Super, dan kan je dat fijne weg hebben hè. Heel. Intercity Santa Home B. Ja, dat zijn die twee van buiten. Ja. Het is nog bezig. Ja, er zit daar nog, ja. Ja. En dat is ongeveer ook nog van.
spannende toekomst die ons staat te wachten op deze plek. Eerst heel even kort over de ruimte waar we ons momenteel bevinden. Want zoals u ziet, nou, ik wou wel echt even in die auto toe. Dat wil je ook wel niet zeggen. Ja, die maar komen we heen.